Die appartementruzie. Kijk naar dit appartement. Het heeft geen grote ramen. Maar het is goedkoop. Ik wil licht bij ontbijt. Ik wil lage huur. Het gaat om thuis voelen. Garage is belangrijk. Je houdt van je auto. Jij houdt van je uitzicht. Dit is in het centrum. En kost al ons geld. Deze plek ligt vlak bij fabrieken. Daar besparen we tenminste geld. Ik woon niet bij rook. Ik wil niet betalen voor jouw zonsondergangen. En waar moet mijn kledingkast staan? En waar komt mijn gamehoek? We hebben beide nodig. We kunnen niet alles. Zullen we dan maar apart gaan wonen? Gaan we de plant ook al in tweeën delen? Ja, ik neem groen deel. Dat slaat nergens op. Wacht, kijk hier. Kleine studio met dakraam. Het is klein maar leuk. Prijs is oké. We kunnen er wel in passen. Laten we bellen. Ja, voor we weer ruzie hebben. Probleem met borg. Welkom, vind je het appartement mooi? Ja, het ziet er mooi uit. Goed, dan praten we over de borg. Ja, hoeveel is het? 3 maanden huur vooraf. Dat is te hoog voor mij. Dat is normaal voor zekerheid. Maar ik zie schade hier. Welke schade bedoel je? Krassen op de vloer. Kleine dingen, niet belangrijk. En de wasbak lekt. Ik maak het later. Waarom dan zoveel borg? Meubels zijn duur. Ik ben voorzichtig met spullen. Ik wil zekerheid. Misschien bankgarantie? Nee, ik wil echt geld. Het is te veel. Ik kan het verhogen. Verhogen, dat is niet eerlijk. Mijn huis, mijn regels. Dan zeg ik nee. Weet je het zeker? Ja, ik accepteer dit niet. Je verliest een goed huis. Ik vind een andere plek. Succes ermee. Dank je, ik probeer het. Probleem met tijdreisauto. Hallo, breng je de auto terug? Ja, hier is de auto. Wat is er gebeurd? Niets bijzonders, kleine rit. Hij is vol vreemde vuil. Het is natuurlijk vuil. En delen zijn oud. Gewoon een beetje slijtage. Dit is niet normaal. Ik had een rare reis. Waar ging je? Ver, heel ver in tijd. Bedoel je tijdreis? Ja, een korte sprong. Dat is niet toegestaan. De auto kan dat. Ik zie schade. Een groot dier raakte de deur. Wat voor dier? Een lange dinosaurus. Dit is echt krankzinnig. Maak je geen zorgen, de lucht was daar schoon. Ik eis extra geld. Waarvoor precies? Voor schade en vuil. Ik kan met goud betalen. Echt goud? Laat zien. Ja, goud uit de 18e eeuw. Oké, we sluiten dit. Dank je, ik kom snel weer.
Koude nacht in huis. Hallo, wat is het probleem? Het huis is heel koud. Koud? Eerst werkte alles nog. De verwarming stopte 's nachts. Heb je de thermostaat aangeraakt? Ja, maar ik deed alles goed. Misschien niet goed. Mijn kinderen hebben het koud. Ik begrijp het. Blijf rustig. We slapen in jassen. Ik bel een monteur. Hoe lang duurt het? Het duurt uren. Dat is niet oké. Ik zoek snellere hulp. We hebben nu warmte nodig. Ik bied een hotel. Wie betaalt dat? Ik betaal alles. En onze plannen? Sorry voor dit probleem. Onze eerste nacht is kapot. Ik maak het morgen. Het moet klaar zijn. Ja, ik beloof dat. En ook vergoeding. Ja, later praten we. Oké, we gaan naar hotel. Ik stuur adres. Dank je, we hopen dat het beter wordt. Gesprek over huurverhoging. Hallo, heb je mijn brief? Ja, ik zag de nieuwe prijs. De huur gaat omhoog. Dat is te hoog voor mij. Alles wordt duurder. Maar het huis heeft problemen. Welke problemen? De kraan lekt weer. Ik maak het snel. De ramen zijn oud en koud. Ze werken nog. De muren zijn oud. Verf is niet belangrijk. Maar je wil meer geld. Ik volg de prijs. Ik ben een goede huurder. Ja, je betaalt op tijd. Ik wil hier blijven. Ik wil niet dat je weggaat. Dan willen we een eerlijke deal. Wat stel je voor? Een jaar lang dezelfde huur. Dat is moeilijk. Ik verf de muren zelf. Ga je dat doen? Ja, ik koop verf. Dat bespaart mij tijd. Dus oude prijs? Ja, voor een jaar. Dank je, dat is eerlijk. Probleem met de trouwjurk. Hallo, hoe kan ik helpen? Ik wil deze jurk terugbrengen. Ik kijk eerst. Ja, voorzichtig. Ik zie rode vlekken. Het was een ongeluk. De vlekken zijn groot. Het was wijn. De stof is kwetsbaar. Kun je het schoonmaken? Schoonmaken is duur. Maar ik betaal de borg. De schade is groot. Het is niet mijn schuld. Ik zie ook scheuren. Ik zag ze niet. De jurk wordt niet nieuw. Dat is niet eerlijk. We houden de borg. De hele borg? Serieus? Ja, de schade is groot. Ik accepteer dit niet. Dit zijn onze regels. Ik ga naar de rechter. Dat mag. Ik ben boos. Ik snap het, maar regels. Dit is slecht. We schrijven een rapport. Ik ben het niet eens, maar oké. Kapotte e-bike. Hallo, ik heb nu hulp nodig. Hallo, wat is het probleem?
Ik heb deze e-bike net gehuurd. Ja, wat is er mis? De batterij is al leeg. Leeg, meteen na huur? Ja, ik reed 10 minuten. Dat is niet normaal. Ik sta vast op de weg. Waar ben je nu? Ik ben ver van de stad. Zie je borden? Ik zie druivenvelden. Oké, ik check je route. De fiets is zwaar. Ik begrijp het. Ik kan niet meer rijden. We sturen een bus. Moet ik betalen? Nee, dit is onze fout. Dat is goed. We brengen een nieuwe fiets. Dank je, ik heb het nodig. Blijf waar je bent. Hoe lang duurt het? Ongeveer 30 minuten. Ik wacht in de schaduw. Goed, blijf veilig. Ik hoop dat de volgende werkt. Ja, hij is vol opgeladen. Keuze van kantoor voor start-up. Kijk, deze open ruimte is goedkoop. Ja, maar het is lawaaiig. We kunnen geld besparen. We hebben rust nodig. Veel start-ups zitten hier. En ze horen elkaar. We kunnen koptelefoon gebruiken. Niet voor elke meeting. Het internet is snel. Dat is belangrijk. We kunnen hier werken altijd. Ja, het is altijd open. En koffie is dichtbij. Koffie is goed, maar niet genoeg. En dat kleine kantoor. Het lijkt rustig en privé. Maar het kost meer. We hebben ruimte nodig. Investeerders zien ons online. We moeten professioneel zijn. In open ruimte is het moeilijk. Mensen horen onze ideeën. Ja, zelfs ons gepraat over code. Dat is niet veilig. Dus we betalen meer. Ja, beter voor later. Rustige kamer en goed beeld. En geen lawaai. Oké, we nemen dat kantoor. Goede keuze, laten we tekenen. Veiligheid op de boot. Hallo, ben je klaar voor de boot? Ja, ik luister goed. Goed, veiligheid is belangrijk. Ik begrijp dat. Hier is de kaart. Ik zie ondiep water. Ja, ga daar niet. Ik blijf weg daar. Nu over snelheid. Ik ga langzaam bij kust. Goed, en in haven ook. Parkeren is lastig. Ja, ga rustig. Ik neem tijd. Check reddingsvesten. Alles is goed. Uitstekend, check het vest voor iedereen aan boord. Mijn vrienden dragen ze. Nu regels bij nood. Ik luister, leg uit. Gebruik radio bij gevaar. Ik weet hoe bellen. Licht aan in nacht. Ja, ik weet dat. Neem je alles? Ja, voor boten en mensen. Dan ben je klaar. Dank je voor hulp. Hier zijn sleutels. Mooi, we gaan naar zee. Probleem met kattenservice. Hallo, ik wil klagen. Hallo, wat is het probleem? Jullie kat werkt niet. Wat bedoel je? Hij slaapt met muizen. Misschien is hij lief. Lief, ze delen één kussen. Onze katten moeten ook rusten. Muizen zitten op zijn staart. Hij is rustig van aard.
Ik wil een jager. Contract zegt 8 uur slaap. Hij slaapt altijd. Geef je goed eten? Ja, beste paté. Dat moet volgens contract. Muizen lachen om mij. Misschien voelen ze zich veilig. Ze nemen kaas uit keuken. Kat is misschien vol. Ik denk ze betalen hem. Betalen? Waarmee? Met kaas en rust. Dat is raar. Ik wil een bewaker. We sturen een andere kat. Hopelijk is de volgende kat effectiever. We kiezen een actievere kat. Goed, ik wacht. Dank je, we maken het goed.